ZVL. Omroep ZVL. Vanaf vrijdag heeft Zaamslag geen supermarkt meer. Wij zoeken een aantal klanten van de supermarkt op en vragen wat zij ervan vinden. Heel vreselijk voor zo'n dorp. Ja. En zeker een Spar die heel veel service verleent. Bezorgen bij mij elke week de boodschappen. Kijk. Elke week die bestel ik. Ik bestelde ze op vrijdagochtend en op zaterdag werden ze gebracht. Altijd. Ja, kijk, u maakt er vaak gebruik van. Maar wat vindt u er dan van dat hij nu weggaat? Heel jammer. Het maakt het dorp zo leefbaar dat alles er is. En dan wordt het weer een dorp dat minder is. Zaamslag is een heel hecht dorp. Veel oudere mensen ook. Dus het is ontzettend jammer dat de Spar gaat sluiten. Ook het PostNL-punt is altijd heel handig. Dus dat gaan we ook natuurlijk allemaal heel erg missen. Maar weet u, ik woon hier niet zo ver vandaan nog in een gewoon huis. Als het nou mooi weer is, dan vind ik het leuk om toch zelf nog eens een boodschap te halen. Ja. Waar ik trek in heb. Ja, dat valt dan weg. En dat valt weg. Ja, dat is... En ik kan dan niet meer zien wat is er in de winkel. Een aantal jaar geleden is een nieuwe eigenaar gekomen en dat merkte je dan wel? Ja, deze mensen deden er meer moeite voor. Die deden er meer moeite voor. Ja, die doen er meer moeite voor. Maar ja, een supermarkt leiden of managen, dat is ook een vak, hè? Dat is zeker waar. En dan moet je dus wel een vakman opzetten. Ja. En En u denkt dat het daar ook een beetje aan schortte? dat weet ik wel 100% zeker. Dus ik hoop dat iemand zijn schouders eronder gaat zetten en toch nog een buurtwinkel gaat beginnen. ZVL. Omroep ZVL.